Ik ben broeder Erik Doelahmarsidi. Ik ben van de Sint Clemens parochie. En ik woon in Paramaribo aan de Regina nummer 41. Van huis uit zijn mijn ouders moslim. En het is begonnen in 2012. We gingen vaak naar de moskee op de Ramadan, tijdens vaste periode. Maar de participatie, het beleiden van het geloof was niet echt zo hecht als hoe ik Jezus heb leren kennen. Omdat daar een taalbarrière is, alles is in het Arabisch. Toen zei Shirley, dus zo zie je, de Heer werkt in een gezin. Dus het is nog niet tot mij doorgedrongen dat we niet echt participatie. Dus ja, Shirley, Erik, we hebben een dochter, we hebben een gezin. Maar we beleiden het geloof van onze ouders niet echt zoals zij het beleiden. Wat gaan we doen? Gaan we het leven door zonder een geloof? Of gaan we een andere keuze maken? Ik zei, ik ga erover nadenken. Volgende dag, spoedverlof. Mensen, ik kom niet aan het werk. Ik heb Shirley niet gemeld, zo heet mevrouw. Ben ik naar Heilige Familie parochie geweest bij Pater Baan. En ik zei, ja, je mag. Ik zal je verder helpen. Oké. Hij heeft toen gezegd, ik ga eerst je dochter in december dopen, want we zijn oktober geweest. En jullie moeten wel de catecheselessen volgen. En dan doen jullie eerst doopsel, eerst de heilige communie en dan vormsel. Je moet de Bijbel lezen, je moet de Bijbel. En ze geeft ons huiswerk, maar wanneer we komen, iedereen zakt zijn hoofd af. Wanneer we moeten voorbidden, iedereen zakt zijn hoofd. Maar zo werden wij ook gevormd. En na Paasnacht, toen is een koster bij me gekomen. Nu is ze reeds overleden. En ze heeft gezegd, broeder Erik, ik heb jou geobserveerd. Ik heb je nodig in de parochie in een werkgroep. Jij moet de liturgie versterken. Ik zei, Sisa, ik ben net gestapt. Ik weet niets. Ik moet nog leren. Ze zei, nee, ik heb je gevolgd. Jij moet het doen. Ze zei, ik moet de Heer vragen. Geef me 2 weken de tijd. Na 2 weken, na in gebed te zijn, ging mijn hart kloppen naar de zieken, naar de ouderen. Ingevuld, ik heb het afgegeven aan de partij. En zei ze, ja? Liturgie? Ik zeg, nee boezus, het wordt zieke communies is zo teleurgesteld. En beetje bij beetje, ik heb toen de conferentie van de vernieuwing gevolgd. En daar werd het vurig en vuriger. Maar ik weet niet waarom. Leven in de geest gevallen. Het wordt nog intenser. En ik zeg, wacht even, ik ga me verder verdiepen. Na mijn vorming heb ik me aangesloten in de gebedsgroep van Sint Clemens. En daar voel ik die warmte. Ik krijg die, hoe heet dat weer? De Heer kneedt me daar en hij vormt mij. En zo kan ik elke dag van hem genieten. Elke dag van hem getuigen. Laatst nog, we zijn 2 jaar geleden begonnen met de bouw van ons huis. Ik werkte toen bij Fansuum. Maar op een dag kreeg ik te horen, je voldoet niet meer aan die functie. Dus we gaan je met ontslag sturen. Ik zei, nee, dat kan niet zomaar, wij hebben me nooit een schrijver aangeschreven. En plotseling. Ik zei, ga niet zomaar weg. Toen zei die erbij, oké, ga je afkoopregeling. Ik zei, nee, het is niet voldoende. Oké. Ten laatste kreeg ik een afkoopregeling. En je ziet hoe de Heer mensen die in zijn wijngaarden werken, dat hij mensen aanstuurt om naar mij toe te komen en te zeggen, hey, het geld die je hebt ontvangen, zet het direct om in US dollars. Toen was die koers, laat me kijken, 3,37. Ik heb het geld omgezet in dollars en het was toen 70 tot 75.000 US waard. En toen dacht ik, dit is nog niet genoeg om het huis te bouwen. Ik ga een beetje lotto spelen. En kan spelen, dat is verboden bij de katholieken. Dus lotto kopen.
Ik zeg, nou, het gaat niet. Het is te veel geld uitgeven. Toen ben ik in gebed gegaan, gaan bidden. Ben ook gaan biechten bij een pastoor. Dat ik meedeed aan lotto. Dus daarmee ben ik helemaal gestopt. En dan heb ik gezegd, Heer, u kent mijn vermogen. Maar ik vraag u om een huis voor mijn gezin op te zetten. In 2 jaar geleden zijn we begonnen met de bouw. Een werkploeg van Hindustanen die overwegen het Hindoeïsme beleiden. Maar toen de eerste steenlegging heb ik de bouw opgedragen aan de Heer. Ik heb niet gezegd, ik bouw dit huis in naam. Ik zei, Heer, u bent de bouwer. Ik draag het op aan u en u zult het bouwen. Alles ging feilloos, februari gestart, feilloos, zonder te stoppen. Anders zeggen, als je gaat bouwen, is alles spaarde. En tegen die genoot ik. Op een dag zei een van de werkers, we hebben overal gewerkt, maar hier heerst er een vrede, een rust, die liefde. Er wordt gevraagd, mogen we op een vrijdag, dat we niet werken, maar dat we gaan koken. En dan gaan we gezamenlijk doen. Ik zeg, ga je gang, je mag koken. Je hoeft niet te werken, want de bouw ging vlot. Nu zijn we hier op het dak terechtgekomen. Het is een huis op beneden wonen en boven wonen. Hoogste top. Ik zeg, meneer Erik, je komt daar. Je komt Begikerki, want dat zie je hier, je sabi. Ik zei, oké, ik ga ook klimmen. We gaan de heren weer te vragen om ze te behoeden. Gezegend, ik heb ze bespreken met mij. Ze waren rustig, ze hebben het ontvangen. Bouw weer goed. December, van februari tot december, toen was het huis al klaar, alleen aansluiten van EPR. Want dezezelfde bouwploeg, die een goede vriend, de directeur van de TBL, die mij heeft ondersteund als directievoerder, die mij aanwijzingen heeft gegeven, hey, dit moet je doen. Die heeft diezelfde bouwploeg meegenomen naar een ander project. En nog geen 2 maanden vroeg ik, wat is gebeurd? Ik heb ze opgedonderd. Ik zei, waarom? Ze hebben toch goed gewerkt? Precies zo hoe ze bij jou zo goed hebben gewerkt, hebben ze bij mij puinhoop van gemaakt. Toen zei ik, Heer, u bent groot. U bent de bouwer. U gebruikt uw knechten. En dat ze u gehoorzamen, dat ze het huis van u afbouwen. Maar als ik aan anderen die niet geloven dit uitleg, gaan ze zeggen, nee, je praat alleen maar onzin. En zo zag ik, toen begon het bij mij, de relatie met de Heer, ook binnen mijn gezin, begon de relatie te groeien met de Heer. Want wat de Heer voor ons heeft gedaan, is voor anderen onbegrijpelijk. Diezelfde bouwploeg, die zo goed heeft gewerkt, heeft bij een ander project zo slecht gewerkt. Dat is mijn relatie met de Heer. Als ik mag getuigen wat Begikerki voor mij betekent, hoe het is begonnen. Het is in mei begonnen. Mijn broeders, Lucas, meer bekend als broeder Hendrik, Donovan, die hadden, laat me kijken, vorig jaar hadden ze leven in de geest gevolgd bij de vernieuwing. En broeder Donovan die was een van mijn participanten die ik heb begeleid in Leven in de Geest. Maar na Leven in de Geest zijn deze 2 broeders bij elkaar gekomen en ze hadden ook een roeping. En broeder Hendrik en ik zijn van dezelfde parochie. Maar hij dwingt niet. Hij vraagt, wil je krachten niet geven? Ik heb hem gezegd, nee, maar ik heb een gezin, ik heb een jong gezin, een dochter van 10 jaar. En mevrouw die is ook leerkracht. Ik heb gezegd, nee, ik heb er nog geen tijd voor. En ik zei, nee, niets voor mij. Dit jaar hebben we weer Leven in de Geest verzorgd vanuit de vernieuwing. Broeder Donovan was er ook. En een van de laatste sessie, voordat die mannenconferentie van Richard Lane is begonnen, had broeder Donovan wat flyers voor broeder Hendrik. En hij heeft gezegd,
broeder Erik, je woont toch in de buurt van broeder Hendrik, jullie zijn toch van één parochie? Kan je dit voor me aan broeder Hendrik geven? Ik zei oké. Dus ik belde broeder Hendrik, kan je langskomen bij mij aan het werk? Ik heb wat flyers van broeder Donovan. En hij zei oké, tot hoe laat ben je daar? Ik zeg tot 4 uur. Hij is gekomen tegen 3 uur na het werk en hij wil spraken. Maar hij zei, wanneer gaan we film kijken? Ik zei, we kunnen dit weekend nog. Hij kwam op een vrijdagmiddag. Ik zei, ja, dit weekend. Hij zei, nee, het was op 4e zaterdag, 4e weekend. Hij zei, nee, ik moet naar Nigeria. Ik zei, oké. Ik wens je succes, dat je verder je krachten kan geven in Gods wijngaarden. Maar nog niet voor mij. Broeder Hendrik is weggegaan. Iets kwelt in me. Ik ga naar huis. Mami, zo roep ik mevrouw. Of Goedum, krijg ik visum van je? Ik zeg, wat voor visum? Je weet toch visum, ik wil even kijken in Nigeria. Visum. Ze geeft me geen antwoord. Ze is naar binnen gegaan. Mijn dochtertje, ik had haar van school genomen. Ze heeft het gehoord. Ze zei, papa, maar we hebben een afspraak. Ik zei, afspraak? Oh ja, nou, we hebben een afspraak voor het weekend. Oké, ik zeg, we zullen kijken. Volgende ochtend, zaterdag, zijn we naar de markt gegaan. Thuis aangekomen tegen 8 uur station. Krijg ik die visum van je? Ze kijkt naar me. Ze zei, we naar Nigeria gaan nou met die mannen. Ik zeg, ja, ik wil even kijken wat het allemaal inhoudt, die Begikerki. Ze heeft gezegd, ga. 10:30 belde ik broeder Hendrik, ik kom, jullie kunnen eerst rijden. Ik heb ze aan de weg ontmoet, ergens op Ingikondre zijn we even gestopt. En ja, ik zag mij, zei, deze ken ik. Ik zeg, ja, ik ken u ook. Oké, zo gezegd, zo gedaan. We zijn verder gereden naar de parochie van Coroni. Gegeten, de diaken vroeg me, heb je ooit voorgebeden? Ik zei, nee, diaken. Ik kom kijken wat het allemaal inhoudt. Ik zei, oké, we gaan naar Nigeria en je zal samen met me meelopen. Maar vanuit de vernieuwing ben ik zo, levendig in de Heer danken, prijzen en loven. Dus ik was spontaan in de lof en prijzing. Ja, ik keek naar me. Hij zei, broeder Erik, als je dat beverplak. Hij zei, kom met me samen dingen voor broeders en zusters te bidden. Ik was als catcher, ik volg alles. Toen zei broeder Erik na de dienst, alleen plak. Ik zei, no boy, alleen no plak. Oké, we zijn teruggereden naar Coroni. 's Avonds gesproken wat onze aanraking is met de Heer die avond. Hoe de Heer naar ons is overgekomen. En bij mij was het de Heer is wel lijfelijk aanwezig om zijn kinderen te bevrijden en te genezen. Het zijn niet de broeders die daarvoor bidden, maar het is de Heer. Oké, Coroni gesproken tot 2 uur, 2 uur in de ochtend. Zijn we gaan slapen, want het was spannend wat je allemaal ervaart wat de Heer doet. Het is zo spannend. Oké, we zijn gaan slapen. 's Morgens bij het ontbijt, we eten, openingsgebed moest ik doen en we aten. En toen moest de diaken verder. Toen zei hij tegen ons allemaal, na de dienst moeten we naar wat bezoekjes brengen bij families en te gaan bidden. Maar jij, broeder Erik, na de dienst moet je voor een zuster bidden. Ik zei, diaken, ik heb het nooit gedaan. Ik zei, diaken. Ik zei, broeder Erik, je gaat voorbidden. Oké, na de woord- en communiedienst, ik Coroni. De diaken zei, kijk, je gaat voor deze zuster bidden. En hij bracht ons voor het tabernakel om daar te bidden voor die zuster. Ik heb voor die zuster gebeden. Ze heeft ontvangen. Na 20 minuten heeft ze ontvangen. En toen dacht ik, verhoort de Heer mijn gebeden. Dat die zuster is aangeraakt, dat ze heeft ontvangen, waarvoor ze is gekomen. En toen de zuster bijkwam, heb ik de broeders gezegd, broeders, weet u wat? Ik ga jullie eerlijk zeggen. Het is eigenlijk, wil ik niets van jullie weten over Begikerki. Maar de Heer in mijn gebed
vraag ik de Heer altijd, kneed mij, vorm mij en u mag me gebruiken waar u wil. Maar ik wist nog niet dat de Heer mij hiervoor zou gebruiken in Begikerki. Want ik zei, ik kan niet voorbidden, ik heb het nooit gedaan. Ik heb gezegd, ik wilde niets weten van Begikerki, maar wat de Heer hier voor mij heeft geopenbaard, ik barstte in tranen, omdat ik daar alles heb opgebied. Want de Heer heeft mij gepakt en gezegd, rij naar Nikeri, rij naar het westen en ga meemaken. Dus niemand heeft elkaar gezegd, je moet. Vanuit mijn hart was er een vlammetje. Dat begon aan te wakkeren. En ik werd nieuwsgierig, waarom ben ik zo vurig om toch nog naar Nikeri te gaan? En dat was het, de Heer had mij nodig, waarvoor ik heb gevraagd, waar hij me nodig heeft. En ik wist niet, ik dacht, ik zou mij ergens anders gebruiken, in een andere werkgroep ook. Maar het is bidden voor zijn kinderen, die voor genezing en bevrijding zijn gekomen en die het hart nodig hebben. Zo ben ik beland in Begikerki. Jezus volgen heeft ook een prijs. Maar als je eenmaal je volledig geeft aan Jezus, kan je elke dag genieten van zijn grootheid. Er zijn geen woorden om te beschrijven, want wat ik elke dag mag meemaken, zijn liefde, zijn vreugde. Hij leeft in mij en ik leef in hem en zo draag ik zijn liefde verder over. En elke dag zie je, het leven gaat zoals het wezen moet. Maar als je niet de liefde van de Heer hebt, dan kan je niet van zijn vreugde genieten. Want hij is een levende God. En ik vraag alle broeders, in het bijzonder de broeders die, als je kijkt naar de parochies, er zijn er weinig broeders, roep ik de broeders op om de mannenconferentie van Begikerki op de eerste vrijdag bij te wonen. Om ook getuigen te mogen zijn, om getuigenissen van andere broeders aan te horen, zodat zij hun relatie met de Heer kunnen versterken, nog hechter te maken, zodat ze dat ook binnen hun gezin kunnen delen. Dank u.